Rianne de Vries, de haast speciale redens in de hand. Die ben van Maple, het bindien shorttrack redens. Vies spietig dat bedrijf naar Zuid-Korea verhuist. Ja, ik vind het heel jammer. Het is voor ons ideaal. Die een hele goede connecties is met Maple. Die zorgen voor onze users. En als we iets aanpast doen hebben, dan wint ze daar ook heel erg soms er even voor. Het ziet vlak bij Tialf. Dus we hier soms na de training dan hebben we contact van, nou kan ik even langskomen, ik wil iets verhoren aan mijn users bijvoorbeeld. Nou, dan komen we even in Delkom en dan, dat is heel erg fijn eigenlijk. Ja, het is heel erg praktisch dus. Ja, heel praktisch. Ja, het is perfect eigenlijk dat ze zo dichtbij zitten en als er iets met de redens wie en dan zelfs als handen, hier is die in het buitenland bijvoorbeeld en hier is de users kapot. Hier is contact en dan zijn soms ik wel eens naaien opstuurt. Dus ja, dat is echt perfect. Ja. En hoe nou verder? Want ik bedoel, er haast nog redens. Maar ja, hoe lang ging deze nog mee? Ja, dat weet ik niet. Dat hangt er natuurlijk van hoe goed ze bloeien. Maar ik heb nog een paar reserve-users. Dus ik ken er eerst nog wel op vooruit. En hoe verder ik met heel eerlijk wezen, dat weet ik nog net zo goed. Nee. Hoeveel shorttrackers rieden er eens op Maple? Ja, ik denk bij ons in de ploeg dat misschien de helft wel bijna opriet. Oké. Dat is best wel volle, ja. En hoe is het eigenlijk kwam dat je hem daar te landen kwam? Ja, terug is assistent eigenlijk, Kip Carpenter. Die heeft wel contact met Maple, ik wel. En daar terug binnen de lijntjes eigenlijk heel kort. Nou, ze zitten natuurlijk heel dichtbij en ze zijn gewoon heel fijn in omgang. En ze staan even voor alles. Ja. Dus ja, op die manier eigenlijk dat we er een beetje kalm binnen. En dan rint het zo eigenlijk. Wat vies er is van dat een stukje redenskunde, een stukje doel hoe redens, dat het verdwijnt naar Zuid-Korea. Dat het hier wij verdwijnt. Ja, dat is wel heel jammer. Maar ik moet wel zeggen, er is meer in Nederland. Dus ja, ik denk dat het wel, het bloedt nog wat in Nederlands is maar. Dus ja, met gewoon afwachten en zien wat nog verder eigenlijk. Ja. En als je nou op zich kiest naar een fabrikant ziet, naar je redens van die meidje in, en wat die dan onvoldaan? Ja, eigenlijk een beetje hetzelfde misschien hè. Ja, dat is heel fijn mensen dat natuurlijk op dezelfde manier het oelis is maar ook hoor, dat gewoon fijn verint. En dat ze eigenlijk hetzelfde rieden natuurlijk. Misschien nog wel beter zelfs. Ja, want wat is het eigenlijk fijn aan deze redens? Oh, dat vind ik wel een beetje slecht hier. Maar ja, ze rieden heel lekker. Ik heb gewoon continu druk. En de kromming en de verhoor ik niet zo snel. Want soms is wel eens redens werd toch de verschillende baan, maar met temperatuur is wel eens dat de kromming kan verspringen bijvoorbeeld. Nou, dat bloedt gewoon best wel goed. Dus dat is heel fijn aan die redens. Nou ja, maar dat ken mijn oren redens ik wel weer.